Klimaatverandering. Eltsenien had het te roer. En Piet Paulusma voorzag het al in 1998. Er is tegenwoordig elk jaar wel een hittegolf in de zomer. Dat is voorheen niet zo. Het wordt allemaal wat grilliger. En daardoor heb je ook dat er soms in korte tijd heel veel regen valt. Voor waterschappen betekent dat onder andere dat men in korte tijd heel veel regen moet kunnen opvangen om wateroverlast te voorkomen. En dan zak het echt nog de boeien en stiert de zeespiegel. Alle reden dus om wacht te wezen. En dus kreun en wetenschap Friesland en de provincie Friesland een duidelijke toekomstvisie die ervoor zorgt dat wij in de tweede helft van deze eeuw nog goed en veilig wonen, werken en recreëren kunnen in Friesland en het grenzig Westerkwartier. Om deze toekomstvisie simpel uitlezen te kunnen, zorgen we eerst even naar hoe het Frieske boeien- en wettersysteem nou werkt. Zorg, dit binnen de zoongebieden, want wel 20 meter boppen NAP bij Appelskeer. Dan hebben we de kleigebieden der te meerveld hichten van om NAP hinnen of krijgt der boppenluid. De Waadeilanden met heel verschillende NAP hichten. En hier, in de lege midden van Friesland, het veengraaide gebied en de diepe veenpolders. Die liggen onder NAP. Wetter wil vanzelfs altijd naar het leegste punt. Dat weer jettijd de kust. Perfect eens. En het veen hier werken als een spoens en kon een heel soort wetter vasthouden. Het wetter weer dus lekker lang onderwijs naar de kust. Maar dat veen is voor een groot part oorgroeven. En dus komt zwiert wetter van de zoongroene nou net meer bij de kust, maar in de lege delen met het oorgroeven veen te lonen. Om het daar droog te houden, binnen er overal in uw gebied gemalen bouwt, die het oerstallige wetter via een gigantisch systeem van kanalen, sletten en marren overvieren naar de Waadzee en de IJsselmar. De Frieske boerzem noemen we dat systeem. In tijden van droogte kan er oorsom ek wetter onvierd worden. We hoorden in het heerlijke gebied met technische maatregels, als pompen en gemaaltjes, een wetterpeil om van zo'n 52 centimeter onder NAP, zodat het er net te droog wordt, geen één weer te voorten krijgt, landbouwgrond net te sompig wordt, skipveert goed mogelijk is en we rekken houden met natuur en visserij en we zelfs echt nog leuk een beetje recreëren kunnen. Want Safir het wetter dat je schenk kunnen. Maar er is ook nog, onzichtbaar wetter. Groenwetter om krek te wezen. Sjur het als een grote rivier diep onder de groen. Uit de heger lissende zoongebieden woi streamt eindelijk een enorme hoemanigte zwiert groenwetter naar de diepe veenpolders en leeglissende veengebieden. En van onder de zeedieken woi streamt soort groenwetter, hier met rede pielken omjong, via de kleigebieden extra gewoon Friesland in. In Friesland wordt de groenwetterstroom kunstmatig leeggehouden met onder oren gemalen en pompen. Dit doen we omdat we droege forten houden willen en geen sompige ikkers willen. Nadeel van het verleging van de groenwetterstroom in het veengebied is dat de boppenste laag veen dat toch stikken gaat. Likkers bij een spoens dit uitdroegt. Veenoxidatie heet dat. Het wetter uit het veen verdampt en daarbij komt ook een soort CO2 vrij. Door het ontloeken van wetter wordt de veenlaag tinner en klinkt in. Daardoor zakt het de boeien. Waardoor de groenwetterstroom weer te heeg is en die dus verlegen worden mat. Waardoor het veen weer uitdroegt en inklinkt en de boeien zakken. Waardoor de groenwetterstroom weer te heeg is en die dus verlegen worden mat. Waardoor de groenwetterstroom weer te heeg is en die dus verlegen worden mat. Ja, je begrijpt het probleem. Wetter wil altijd naar het leegste punt. Ek groenwetter. En dus moeten we heel tijd meer zwiert groenwetter voortpompen. Schande. En boven dat dreigt de boerzem daardoor oerbelasten te ruitje. Net alleen nog het oervlaktewetter, maar ook het groenwetter wil naar de leegst lissende gebieden. Troch de lege lissing van de diepe veenpolders en het verdwijnen van de veenlaag is daar te min indruk in die groenwetterstream. Het gebied verliest zo te het groenwetter. Dat moeten we voorkomen. Het is wichtig dat wij het veen in het veengraaide gebied behouden. Als de tjokke veenlaag verdwijnt en je het meerveel te volle zakket, dan loopt dat nog meer groenwetter aan. En wij willen net nog een diep gat in de midden van Friesland. Waarom naar de klimaatverandering? Want stel nou dat er, zat Piet Paulusma al zei, in de toekomst vaker extreem volle reën valt. Wat bart er dan in het heerlijke gebied? Uit de heeglissende gebieden streamt wetter gauw naar leeglissende gebieden. Daar pompen we het wetter gauw voort naar de Waadzee en de IJsselmar. Schande, want dit zwierte wetter kunnen we in tijden van tijden met de droogte goed broeken. Want stel dat er een heel skoft geen reën valt. Wat dan?
Nou helje we nog extra wetter uit de IJsselmar in de maaitijd en de simmer. Maar ook de IJsselmar krijgt mij diezelfde droogte te maken. Want zeg hier maar, en hier lijn verderop. Door klimaatverandering en hogere temperaturen binnen daar de gletsjers aandraand. Een 4 van mijn bedshow? Nou, nee, want er komt dus minder wetter erin en waar verneem je daarvan weer de gevolgen? Krekt. Op het leegste punt. Wij jitten net van eerd, Nederloon. Nog een extra reden dus om dat zwierte wetter vast te houden om tarret te wezen op extreem droege perioden. Ek op de Waddeilanden, want ek daar is een tekwart aan zwiert wetter en dreig het versoorting. Benijd hoe we in Friesland met deze uitdagingen omgaan willen? Dat lees je in de toekomstvisie Friesland Klimaatbestendig 2050+. Of je zag het in de volgende animatie.